Ik lees graag de voetnoot bij Howell, het beroemde gedicht van Allen Ginsberg... dat een optekening is van zijn generatie, de jaren 50 Amerika. De, de zelfkant van Amerika. Het is destijds ook een vrij omstreden gedicht geweest... omdat hij tot de Hoge Raad toe heeft moeten procederen om het gedicht nou ja, te mogen publiceren. Er is veel over te doen geweest. Erg belangrijk geweest voor de culturele vrijheid in Amerika. Ik lees de voetnoot omdat dat een korter stuk is dan het hele gedicht Haul. Het gedicht is vertaald door Simon Vinkoog. Heilig, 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 heilig. De wereld is heilig, de ziel is heilig, de huid is heilig, de neus is heilig, de tong en kloten en hand en aan is heilig. Alles is heilig, iedereen is heilig, overal is heilig, iedere dag is in eeuwigheid, iedere mens is een engel. De zwerver is zo heilig als de serafijn. De krankzinnige is heilig zoals jij, mijn ziel, heilige bent. De schrijfmachine is heilig. Het gedicht is heilig. De stem is heilig. De hoorders zijn heilig. De extase is heilig. Heilige Pieter, heilige Ellen, heilige Solomon. Heilige Lucian, heilige Kerouac, heilige Hanky, heilige Burrows, heilige Cassidy, heilig de onbekende sodomiters en gemartelde bedelaars, heilig de walgelijke menselijke engelen. Heilig mijn moeder in het krankzinnige gesticht, heilig de pik van de grootvaders uit Kansas, heilig de kreunende saxofoon, heilig de Bob Apocalypse, heilig jazz, bands, marijuana, hipsters, vrede en soul en dromen, heilig de eenzaamheid van wolkenkrabbers en plaveisels, heilig de cafetaria's gevuld met miljoenen, heilig de geheimzinnige rivieren van traan onder de straten. Heilig de eenzame Jaggernaut, heilig het enorme lam van de middenstand, heilig de krankzinnige schaapsherders van de opstand. Wie Los Angeles lief heeft, is Los Angeles, heilig New York, heilig San Francisco, Heilig Peoria en Seattle, Heilig Amsterdam, Heilig Parijs, Heilig Tanger, Heilig Moskou, Heilig Istanbul. Heilig tijd in eeuwigheid, heilig eeuwigheid in tijd, heilig de klokken in de ruimte, heilig de vierde dimensie, heilig de vijfde internationale, heilig de engel in Moloch. Heilig de zee, heilig de woestijn, heilig de spoorweg, heilig de locomotief, heilig de visioenen, heilig de hallucinaties, heilig de wonderen, heilig de oogappels, heilig de afgrond, heilig vergeving, genade, liefde, genot, heilig onze lichamen, leidend grootmoedigheid, heilig de bovennatuurlijke, extra schitterende, intelligente goedheid van de ziel.